De Martini Tour gaat zijn werk dienen. Likos elke keer. Jood is de dag uzes. De strijd om de zilveren bal kan beginnen. Deze kansen dan? Ja, nou maar achterop zitten. Vol uitstekken jongens, dan... De dag is uzes. De dag een eeuwigheid, de dag. Hier op dit plak, dit historische plak, rekt de bal het het. Jan Dirk de Groot brengt het spul op gang maar de eerste opslag van de dag. En het wordt net lang of de eerste chinslag is een fight. Het rijnt hut en troch het Wierteveld gaat Alian Anema hut onderuit. Svier blessure onder knibbel, want hij het veld verlitten. Nee, dat ben je hartstikke zeer. Ja, dat is zo. Ik denk dat is het beste. MCO is. Ik viel dat bij me hartstikke zeer. Ja. Het is gewoon, ik weet direct waarom is het. God, dat is een hele seizoen uit het lijst van. Ik train nooit dit en god, dan is het hier, hij is het een hele leeuw. Want wat gebeurde er precies? Ik zoek een bal slaan, ik weet het niet meer. Ik zoek een bal slaan en ik zit erin en nou ja, ik verdraai hem gewoon zeg maar. Dat is het, want het zit er achterin en ik viel direct wat mis. Ik vergeet eerst van de pine. Ik ben al aardig vet. Ja, dat is gewoon kloot. Nou jong. Een mogelijke oorzaak van de blessure ben de squon. Er moet net mooi blades of voetbalsquon spelen worden om het veld net te vernielen. Maar dat wordt nooit incident verloren. Ja, wij hebben voortdurend even een oorlog gehad met de burgemeester, die zit bij ons op het tent. We hebben de veldman, de ambtenaar van het veld, hebben we even erbij gehad. Even kwart online en we zeiden, ja, het kan net oors bij matten, die mensen beter arkje aan kennen. Zonder haar maat Anema moeten Martijn Olijnsma en Hielke Bruinsma de partij wel uitkeertsen. En ze krijgen het in het parcours van Marten van der Leest de kans om te winnen. Zo'n hele prestatie wijs als deze twee man deze partij toch nog winnen. Ze keert ze machine 2. Oh, die bal komt voor. Martijn Olijnsma koert de arm uitje. Doet dat dus net. Keert ze machine 2 door de blessure van Alian Anema. Maar zorgt er toch voor dat het parcours van Leest nou waarom komt om het 5 eerste league. Uiteindelijk komt alles onder hang en is de opslag van Van der Leest. En nou is hij er klaar voor. Het publiek wordt heel tijd stiller en stiller. Want Van der Leest, alles onder hang. Kan hij het armuitje. De bal achterin bij Hielke Bruinsma. Slaat hem op. Slaat de bal richting de... Ja, heel heeg in dat kwam. Maar komt het perk net uit. En daarmee gaat het parcours van Olijnsma en Hielke Bruinsma. En dus uitvallen Alian Anema de Van A. Dat is gewoon wel een verrassing. Maar het is wel heel zoer van Martijn Olijnsma en zijn maat Hielke Bruinsma dat zij op deze wijze maar een blessure van zijn maat Alian Anema er aan matten. En ik nog maar 4 weers in de league 6 gelijk. Hoe beroerd kind wezen? Ja, hoe beroerd kind wezen? Ja, heel beroerd. Ja. Alian die had een blessure en ja, je gaat het spietig aan. Dat is nog kloten, maar ja, klaar. We staan de laatste weekend zo lekker te keten en elke week in de prijzen. Nou ja, dan ga je op eerst op per se generatie in de eerste klasse, sorry, maar ja, echt vreselijk. Echt vreselijk binnen de waarsomstandigheden. Dat merkt ook het parcours van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Iziger, die te boek staan als de grote favoriet. Maar dan wordt het wel makkelijk woen in de eerste omloop. 4 en 6 fjouwer. Opslag van Jacob Zagemans. En die komt voor. Daarmee maakt het favoriete parcours het Nielendal weer. Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Iziger winnen eenvoudig maar 4 en 6 fjouwer van het parcours van Jan Verhofstee, Jacob Zagemans en Michel van der Veen. Hoe is het aardig droog geworden, Daniel? Ja, aardig. Ja. Valt er wat te keertsen, maar dit waar?
Moet je net al storen. Ons weer net. Onverstoorbaar terug in. Absoluut. Het waar zullen spelbrekken net wijzen. Je winnen met 4 van mij. Ja. 1 down, 3 to go. Zo is het. Ik het parcours van Rutmer van der Meer skarrelt vrij makkelijk terug naar de tweede omloop. 4 voor 6 voor Reense Pieter Hiemst. Dan kan hij de partij uitmaken. Hij brengt de bal diep achterin en de bal is binnen. Ja. En daarmee mag het hij een eind onder de partij. Ze stieren 4 meer voor. Het was nog 4 voor. Maar nu is het eindags vallen voor de debutanten. De parcours van Rutmer van der Meer, Reense Pieter Hiemst en Volker van der Wijk en terug naar de tweede list. Een andere spectaculaire partij van de eerste list is die tussen het parcours van Hendrik Tolsma en het parcours van Dirk Iersjada. Herman Sprik. Concentratie is groot. Komt maar onder in, Herman Sprik. Waar zie ik het Erik Heidsma op. En deze keer gaat er web op. Ze leven nog. Het parcours van Erik Heidsma. Dirk Iersjada en Gert-Jan Meekma. Want alles komt onderhang. 4 wezen gelijk en 6 gelijk. Daar is hij, Herman Sprik. Weer voorin en dit is een symbool of net? Ja, het is een symbool. Herman Sprik maakt het te dienen. Op 4 gelijk en 6 gelijk zorgt hij ervoor dat Johannes Boersma nog geen afscheid hoeft te nemen van Kirsten. Want Tolsma, Sprik en Boersma winnen bij alles onderhang van Dirk Iersjada, Erik Heidsma en Gert-Jan Meekma. In de laatste partij van de eerste omloop zorgen we het outsidersparcours van Johan van der Meulen. Ook dat parcours wint makkelijk. We zitten de laatste opslagbal van Siedeverwe daar. Hij brengt de bal tussenin. Nee, hij brengt de bal boeten het werk. En daarmee is dit de parcours van Johan van der Meulen, Jacob Wassenaar en Martin Veenstra op de tweede list. Zij winnen mooi 4 meer en 6 fjouwer. Wat is er al je mogelijk voor je parcours? Ja, ik weet het net. We besturen omloop voor omloop. En, we hebben deze omloop gewonnen. We beginnen nu naar de tweede omloop. En als we goed degelijk hier dan hoop je af en die ik win afsluiten kunnen. En dan mooi dan mijn wensje in.